Geert, hij is er. Kom. Ja, maar hij heeft dat zwaar gemaakt, maar hij is er gewoon. Toen nou, steeds nou. Gewoon bekend maatje. Ja, bekend maatje. De trainer van SC Heerenveen, Robin van Persie, is de gast in de Sportcast. Naast hem de anker van Omroep Friesland, Roelof de Vries. Ja. En dan is het Ando Faber, die maakt het feest compleet. Schitterend. Trouwens, die oertreding op Ja. Bogniewicz. Wie is dat nou echt een oertreding? Bocht, nee, wie zuurt je man. Op tafel. Ja. Heerenveen wint van de Go Ahead Eagles, maar vreet je net hoe? En ik in jou, het is het verschil met de belofte van PSV minimaal. Maar de punten die blowen in Friesland. Mijn naam is Arjen de Boer en dit is de Sportcast van Omroep Friesland. Condé, voetbalverlies van Condé. Dat is nog eens een keer slap beginners. Schot van Deer van Pauwels en de rebound. Oh, de rebound is van Balken. Die krijgt hem er direct net in. Het is de schot op goal. En die is van Heerenveen. Jacob Trensko. Binnenkantpeel. 1-0 voor Sportclub Heerenveen. Balk alleen voor de keeper. Balk. Stiften. Ja. Balk stiften. Ja. Hij stifte de prachtig. Wat doet hij dat mooi. Dat is de tweede mogelijkheid van Balk. 3 maal in scheepsrecht. Jawel hoor. Je dan rond bij James, die slingert op het 6 meter gebied in. Dit wil gevaarlijk, het kopbal is er. En er is de goal, daar is de goal, dat je Noppert net bij. En er is er een doelpunt, het doelpunt van Finn Stokkers van Go Ahead Eagles. Daar is die verrekte goal dan toch. Oh. Guzebujuk-Gitsen. Maar waarom? Nee, hij kunt hem al, lekker. Dat bloot die 0 van Heerenveen. En is het terecht? Geen idee. En hier aan tafel Geert van Tuin, Ando Faber, Roelof de Vries en de trainer dus van SC Heerenveen, Robin van Persie. Robin, mooi dat je er bent. Ja, ik vind het Ja. leuk om er te zijn. Ja, toch? Hier in de Sportcast, want je kon natuurlijk overal naartoe. Hè? Vandaag in Zuid, voetbal in Zuid, lang leven de liefde. Wie is de mol? Expeditie Robinson. Maar je hebt gekozen voor de Ja, Sportcast. ik heb gekozen voor jullie. Ja. Dus ik kijk er naar uit. Zeker. Nou, wij niet minder, toch? heren? Niet minder, nee, zeker niet. Nee, Ja, wat nee. heb je er een beetje zin in? Ja, Ja? zeker. Want je bent natuurlijk de Engelse tabloids, ben je wel gewend. Maar bij Heerenveen heb je heel vaak te maken met Roelof de Vries. Ja, Ja, gaat dat een beetje? Dan moet ik ook aan de bak, hoor. Ja. Ja. Of is het Iedere nu een week. beetje meegevallen of valt het mee? Nee, het valt er reuze mee. Ja, zeker. Wie zei dat? Gaat Arjen de Boer of ik? Nou, Of dan een andere journalist kan ook nog. nee, ik vind het allemaal eigenlijk wel goed gaan. Heb je wel eens echt ruzie gehad eigenlijk met een journalist? Echt, als je zegt... In je tijd als speler wel, denk ik. Of Ja, niet? even kijken. Ja, nou, dan moet ik even ver terug in de tijd. Maalderink. Ja, met Bert had ik af en toe wel discussies. Maar ook wel weer leuk. Ook wel weer grappig. Ja. Ja. Nou goed, het is belangrijk voor ons jongens om in de gedachten te houden van... we zitten hier natuurlijk wel aan tafel met de man van de kopbal tegen Spanje. Maar we praten hier vooral nu met de trainer van SC Heerenveen. Die won dankzij de VAR van de Go Ahead Eagles. Toch? Dat we dat wel even in de gedachten Ik houden. vind dat een keurige samenvatting. Ja, toch? We mogen best een beetje kritisch zijn, toch Robin? Zeker weten. Goed, Ja, we mogen alles vragen. alles vragen. Goed Ja. zo. Dan beginnen we met een aantal stellingen. Oké. En dan moet je zo snel mogelijk antwoord geven. Iedereen krijgt natuurlijk een aantal stellingen. Ja. En dan komen we daar straks weer op terug. Robin, voor jou de eerste. Arsène Wenger is de beste coach met wie ik gewerkt heb. En er moet quickfire zijn. Hè? Ja, tot nu toe gaat het En iets wat hier mag langzaam. je later op terugkomen. Ja of nee? Ja. Ja. Andor, Levi Smans is de beste linksbuiten in de selectie van Heerenveen. Nee. Geert, Roelof de Vries is de beste collega met wie ik in jaren gewerkt heb. Oh, absoluut op afstand. Ja. Roelof, de komst van Jahan Baks is een paniekaankoop. Ja. Ja. Andor, de 90 kilo zware Pavel Bogniewicz had groot gelijk dat hij ging liggen. Het was ook een hele harde duw. Ja. Ja. Roelof, bij mij heeft Luc Brouwers ook altijd een basisplaats. Ja. Ja. Andor, de 10 kilometer schaatsen was leuker om naar te kijken dan Heerenveen Go Ahead Eagles. Nee. Nee, en de laatste is voor Robin. Robin, je moet kiezen. Verlies je liever met heel goed, mooi, attractief voetbal? Of win je liever met hulp van de VAR? Ik win liever. Ja? Want het gaat om de punten. Uiteindelijk gaat het om de punten en spelen we om te winnen. Ja. Zeker. Maar aan de andere kant, je had ons wel aanvallend en attractief voetbal beloofd. Ja, en daar gaan we iedere week voor. Ja, maar het voetbal van Proberen is gisteren... wat anders dan dat het lukt. Nou, dat lukt niet altijd, maar uiteindelijk spelen we het spel om te winnen. Ja. En dat kon je denk ik gisteren ook zien. Waarin we een oké eerste helft spelen. Niet heel goed, maar het was oké. Scoren een goede goal.
En de tweede helft, nou, dat was zeker niet onze mooiste helft. Het Die leek we een beetje op hebben het betonvoetbal van vorig seizoen onder Kees van Wonderen. Nou, de tweede helft hebben we vooral verdedigd. En dat hebben we bij Vlagen goed gedaan. Ook niet perfect, want we hebben een aantal kansen weggegeven. Maar uiteindelijk stond vooral het winnen centraal. En En zelfs de 5 verdedigers worden weer van stal gehaald. nou ja, dat was voor mij de eerste keer. Ja, en daar ben ik ook Een niet... beetje pijn, hè? Ik stelde na afloop ook die vraag aan jou. Ik zag je een beetje wat... Ja, dat moest even. ik ben daar niet trots op, maar dat had wel een reden. En was dat ik in ons laag verdedigen vond dat we onze taken niet allemaal goed uitvoerden. En dat was de reden waarom we Sam brachten. Ik vond dat nodig. En uiteindelijk bracht dat iets meer zekerheid. Ook met 5 achterop gaven we nog een kans weg. Dus daar gaan we ook zeker naar kijken. Maar uiteindelijk was het vooral tegenhouden de tweede helft. En kwamen we er ook niet echt meer uit. Maar, wel En je heel trekt erg... hem over de streep. Wel heel erg blij, zeker ook met dat feit, is dat we hem echt voor de poorten van de hel hebben weggehaald, die overwinning. Ja, maar je staat nu... Ja, zeg Je maar. zei net ook van, nou ja, het winnen stond centraal. Logisch, doet het elke week natuurlijk. Maar is dat de afgelopen weken misschien ook iets veranderd... omdat je iets realistischer bent gaan spelen... met Van E en Condé bijvoorbeeld op het middenveld? Dat is toch minder voetbal dan een Olsson, Brouwers en Condé of Van E? Dat klopt, het zijn andere types. In ons spel zijn die posities wel heel erg belangrijk... dat je ook verdedigend ook echt wel je werk goed doet. En daarin is Espe goed, denk ik. Dat is een heel mooi voorbeeld daarvan. Alleen je kijkt ook naar vorm van spelers, hoe ze in vorm zijn. Als je dan kijkt naar de positie van Levi bijvoorbeeld... dat is geen linksbuiten. Alleen dan neem je wel mee in hoe spelers trainen, hoe Levi het doet. En uiteindelijk maak je dan wel die keuze. En om hem in ieder geval in de basis te zetten, op een andere positie weliswaar. Maar dat is vooral, de reden is vooral dat Levi het zo goed doet. Dan ga je op een gegeven moment kijken van Levi die doet het eigenlijk al vanaf het begin hartstikke goed. Dan ga je kijken om hem het plekje te geven. En dat gaat dan ten koste van een aantal andere spelers. Maar uiteindelijk... Maar het gaat ook een beetje ten koste van Levi. Want hij rendeert natuurlijk niet het beste als linksbuiten. Hij rendeert het beste. Jij ziet hem eigenlijk ook als een 10. Ik vind Levi een 10. Alleen we hebben ook een andere hele goede 10. Dat is onze aanvoerder. Ja, maar als je hem echt een kans wil geven, moet je hem eigenlijk op de 10 zetten. Ja, en die kansen die zullen ook echt wel komen. Alleen bekijken wij het echt van... wat is het best mogelijke team wat we kunnen opstellen? En dan kijken we naar hoe fit iedereen is, hoe iedereen traint. En op basis daarvan komen we tot de beste 11... waarvan wij denken dat wij kunnen winnen. Want dat staat iedere week centraal. Ook eerder in het seizoen. En op basis daarvan maken we ook bepaalde keuzes voor een Esper nu en Amara... Maar dat kan veranderen, afhankelijk van hoe die jongens zich presenteren. Ja, want er zijn natuurlijk heel veel vragen. Want we hebben natuurlijk bekendgemaakt dat jij te gast zou zijn. Veel kritische vragen van mensen, want jullie staan nu 12e. En dan krijg je natuurlijk ook kritische vragen. En veel vragen gaan dan over Levi Smans. Want snap jij het, waarom Levi Smans op de linksbuiten staat? Nou ja, ik denk dat dat te maken heeft met het feit dat op die positie tot nu toe niet een onbetwiste basisspeler is. Seboui heeft genoeg kansen gehad. Heeft misschien niet laten zien wat we vorig seizoen van hem bij Dordrecht hebben gezien. Logisch, ander niveau, moet zich aanpassen. Ik denk ook dat Seboui een speler is die potentie absoluut heeft. Heeft hij tot nu toe te weinig laten zien. Ja, dan ga je zoeken, hoe ga je dat oplossen? Nou ja, als zij het, heb ik minder zicht op. Dat zullen jullie beter hebben. Dus ik weet niet hoe goed hij is. En degene die het beste zicht op El Siet heeft, Die zit hier aan tafel, dat scheelt. Maar goed, Maar die speelt ook nooit. Nou, niet nooit. Hij heeft ook wel zeker gespeeld eerder in het seizoen. Die is nog niet zo ver, toch? Nou, die heeft nog wat tijd nodig, denk ik. De potentie zien we allemaal. Het is een stukje fysiek. Dat hij ook fysiek wat sterker moet worden, denken wij. Duelkracht kan hij ook nog stappen in maken. Maar dat zijn van die punten waar we iedere dag met elkaar aan werken. Maar dat hij kan voetballen, dat ziet iedereen. Het een hartstikke goede dribbel. Heel erg doelgericht is hij. Dus ja, ook zijn tijd komt, hoop ik. Alleen hij moet nu eventjes geduld hebben. Ja, maar mis je misschien op het... Want steeds meer ploegen, die komen ook wat... en die staan als een blok. Die gaan wat verdedigender voetballen tegen Heerenveen. Mis je niet wat extra creativiteit op het middenveld? Want je kiest altijd voor Brouwers. En we zien ook wel waarom. Want hij levert veel strijd, is je aanvoerder, levert veel energie. Ja. Maar hij hij heeft heeft druk zetten natuurlijk ook. Want Brouwers is wel iemand die heel veel meters maakt. Dus als je druk wil zetten met de spits en de 10... dan heb je meer aan Brouwers, denk ik, dan aan Smans. Ja, en de je hebt wel eens paas eruit, uitgelegd. Ja.
Sorry? Je haalt de paas eruit, hè? Vertelde je steeds. Ja, dus het is een kwestie van paaslijnen eruit halen. En ook het moment van druk zetten is ontzettend belangrijk. Daarin is Luc gewoon heel erg goed. Dat kan hij heel erg goed. En als je puur op basis van data kijkt, is niet Luc degene die de meeste ballen verovert. Maar het begint wel 9 van de 10 keer bij Luc. In samenwerking met de spits. Dus daarin speelt hij een hele belangrijke rol. Levi heeft dat ook in zich. Levi vind ik tactisch ook sterk. We hebben het heel vaak over het moment van druk zetten. In samenwerking met elkaar. In samenwerking met paaslijnen eruit halen. En ze dan vastzetten. En uiteindelijk win je de bal vaak pas na paas 5, 6, 7, 8, 9 gemiddeld. Dus daarin speelt hij een hele belangrijke rol. Maar het is echt in samenwerking hoe wij verdedigen met het hele team. Als er eentje al niet meedoet, dan zie je dat gelijk. Het gebeurt vaak, hè, dat er eentje niet meedoet. Nou, ik vind het ook wel. Ik vind dat wij, zeker ook als je de data bekijkt, in het verdedigen ook heel veel ballen hoog op het veld veroveren. Ja, vooral in de eerste wedstrijden. Hè? Want ik zag gisteren dat statistiekje bij Studio Voetbal of Studio Sport voorbij komen. Dat jullie nummer 5 zijn qua ballen veroveren hoog op het veld. Ja, Maar ja, dat was vooral de eerste 4 wedstrijden. Nou, En volgens 6. mij is die statistiek op basis Van alles. tot en met de laatste wedstrijd. Jawel, weet ik wel. Maar dat komt vooral door het hele hoge druk zetten in die eerste 4 tot 6 wedstrijden. De laatste wedstrijd doen jullie natuurlijk wel een stuk minder dat hoge druk zetten. Nou, we hebben 3 vormen van verdedigen. Dat is hoog op het veld, midden en laag. En dat hangt er ook een beetje van af hoe een tegenstander dat invult. Bijvoorbeeld een Utrecht, ik noem maar wat, die beginnen heel eventjes met de opbouw. En dan spelen ze best wel snel al de lange bal. Nou, dat heeft ook impact en invloed op hoe je die ballen verovert. Ja. Dus daar hangt het ook van af. En heel veel ploegen die spelen best wel snel de lange bal tegen ons. Omdat die ruimte daar ook ligt. Dus ook logisch. Dus dan is het aan ons weer zaak om daarmee te dealen. En dat doen we over het algemeen, vind ik erg goed. Alleen het is super belangrijk dat die distances goed zijn. En Afstanden. afstanden, sorry. Ja, Dat BT Sports analyse, dat je het zo net even voor de uitzending vertelde, dat zit er nog een beetje in, hè? Dat Engels ja, als die afstanden wat groter worden, dan afstand. de afstand. Ja, als de afstand wat groot worden, ja, dan tegen een goed team die ook wil opbouwen, ja, dan hebben we soms moeilijk. Dan kunnen ze tussendoor spelen en dan gaan ze ook vaak eromheen en dan hebben ze de kantwissel. Die willen ze dan overloaden vanuit de kantwissel. Go Ahead, die wilde dat gisteren eigenlijk ook in de tweede helft. Dus die beginnen aan één kant, vooral over de Wacht even, linkerkant. ben je er nog, Geert? Overloaden. Ja? Je sorry. bent sowieso wat stil. Ja. Je bent wat stil. Ik liet de specialisten even aan het woord. Maar Je kan het nog een beetje volgen, ik overloaden. volg dit nog wel. En mijn Engels is best nog wel beter dan jullie vermoeden. Dus Die gaat ook zo vaak op vakantie in een jaar. Dus ja, die pikt zoveel Engels mee. Jongen, dat is helemaal geen... Nee, dus dat is waar we dus vaak tegenaan lopen. Dat de ploegen dus aan één kant beginnen en dan zeker Mats zoeken. Nou, ik ben persoonlijk heel erg blij dat ze Mats zoeken. Want Max is niet de grootste, maar Mats die kan ongelooflijk goed timen en koppen. Dus laat de tegenstanders dat vooral vaker doen. Maar dat is wel wat hun proberen. En dat was gisteren ook zo. Kunnen we ze een beetje terugkijken naar je tijd dat je nou hier bent, aan het werk bent? Zeker. Van het moment dat je kwam, we zeggen, nou, ik heb een goede groep, dus een prima groep. Ja. Heb ik alle vertrouwen in, daar gaan we mee aan de slag. We zijn nu 12 wedstrijden verder. Je hebt 14 puntjes. Valt dat toch niet een beetje tegen dan ook? En misschien moet ik een beetje wel weglaten, weet ik eigenlijk niet. Maar ik weet niet. Nou, als je het onze thuiswedstrijden is het denk ik prima gegaan. Ja, maar uit pak je niks. Nee, nog niet. Dus dat moet ook beter. Dus dat had ik ook vooraf verwacht dat dat beter zou gaan. Kun je er een vinger op leggen? Hoe Nou. kan dat? Dat is toch gek? Ja. Ik bedoel, het is niet dat je een andere ploeg bent. Nou, je zei vorige week ook, het veld is hetzelfde. Ja. Een veld is een veld. Bij Ja, veld dat is is een een veld. Ja, het was wel een glad veld in Sittard, maar Ja, dat mag ook geen reden zijn, vind ik. Nee. Nou ja, nee. De vraag vind is, het een valt het lastige. je tegen? Als je, het is nu. Het is 11 november. En daar sta je op een 12e plek met 14 puntjes uit 12 wedstrijden. Nee, want als je kijkt, als je omlaag kijkt, dan zie je dat volgens mij is het nu Sparta met 11 punten op de 16e plaats staat. Dus Ja. dat is ook redelijk dichtbij. Als je omhoog kijkt, dan zie je dat AZ met 17 punten op de 6e plaats staat. Dus het zit Het is heel nog dicht allemaal bij dichtbij, elkaar. daar ben ik met je eens. De ene week sta je helemaal onderaan, bijna onderaan. En de andere week sta je, als je wint, sta je 6e. Dus het is nog wel die fase dat het heel erg dicht op elkaar zit. Dus we moeten ook nu niet heel erg blij zijn dat we nu 12e staan. Want dat had ook 15e kunnen zijn of 16e kunnen zijn.
Maar het is hoe het is. En we moeten gewoon stap voor stap doorbouwen. Ik geloof, en dat is ook wat ik in het begin zei... ik geloof in onze spelers. Ik zie ze elke dag trainen. Ik zie ze spelen. Het verschil met uit en thuis is te groot. Dat weten we. Daar moeten we ook wat mee en daar moeten we ook aan werken. Dat moeten we heel snel veranderen. Ja. Maar deze spelers laten dagelijks aan mij zien dat ze heel goed kunnen voetballen. Ik zag gisterenmiddag, ik zat die wedstrijd thuis te kijken en dan zie ik Andries Noppert op een ongelofelijke manier misgrijpen op een hoge bal. Hij zal er maar in vliegen. Ik denk, nou, dan ga je weer, Noppert. Je bent nog wel wat aan het switchen geweest met een keeper, wat ik vrij tricky vind. Je hebt altijd gezegd van, ja, we zien het wel wie het wordt. En als het, je kan ook de keeper wisselen, zeg je dan. Ja, nou, zoals je een middenvelder wisselt, kan ik ook een keeper wisselen. Ja. Ik ben misschien van de ouderwetse soort, maar voor mij ligt dat iets anders. Dus een keeper die geeft je vertrouwen en die geeft je voor langere tijd vertrouwen. Die moet niet een soort van zwaard van Damocles boven zijn hoofd heeft van, als het vandaag een beetje minder gaat, dan staat die andere er misschien in. Ja. Dat ben je dus niet met mij eens. Ik vond overigens dat Andries gisteren 3 hele mooie reddingen had. Heel mooi uit, daar ben ik ook met je eens. Dat was heel erg belangrijk voor ons. Dus dat is vooral hoe ik naar Andries keek gisteren. Ja. En bij mij is er de ruimte om af en toe een leermomentje, een foutje te hebben. Nou, die had Andries dan ook een enkele. Ja. Dat hadden de spelers ook. De kern van mijn betoog is dat je zegt van, nou ja, je keepertje, je bent ook niet veilig. Het is niks is zeker. Je kunt er ook zo weer naast staan. Ja. Is dat verstandig om dat bij een keeper te doen? Ja. Dat is de vraag eigenlijk. Ik geloof daar wel in, omdat uiteindelijk geen enkele speler die krijgt zomaar vertrouwen. Iedere speler die moet zijn vertrouwen verdienen. Die moet mijn vertrouwen verdienen. En dat geldt voor de rechtsback, dat geldt voor de spits. En dat geldt ook niet voor de linksback. Nee, ik begrijp wat je bedoelt. Er zijn natuurlijk altijd spelers die je op een gegeven moment zo goed kent en die kunt vertrouwen. Jullie onderbreken hem de hele tijd. Je moet hem eventjes ook even, nou, dan zit hij midden in het verhaal. Denk, nou gaat het ergens naartoe. Een beetje lange aanloop en dan je doet nu precies hetzelfde. Ja, over de keeper. Over de keeper. Nee, maar dan ging naar de keeper en nu ging het weer naar de linksback en over de Brouwers en even over de keeper nog. Ja. Want ik krijg van Noppert weer terug, dat heb jij natuurlijk ook gelezen, dat hij het vertrouwen een beetje mist. Volgens mij zit er wat wrijving tussen jou en Noppert, is mijn idee. Dat is in ieder geval wat ik terugkrijg. Volgens mij zitten jullie inhoudelijk met Cuperus ook niet altijd op één lijn met de keeperstrainer. Kun je uitleggen hoe dat volgens jou zit? Nou, nogmaals, om even terug te komen bij de basis hoe ik daarnaar kijk, is dat ik dus niet geloof in een speler. En ik zie een keeper ook als een van de spelers. Vertrouwen te geven. Dat moet iedere speler en dus ook de keepers verdienen. En dat kun je verdienen op basis van hoe je traint, op basis van je houding, op basis van je fitheid, op basis van hoe je presteert. En op basis daarvan maak ik de keuze. En ik zou je sterker vertellen, ik zat er ook aan te denken tegen PEC Zwolle, was het even uit mijn hoofd. Stond het 1-1. Als in die wedstrijd wij de 2-1 hadden gemaakt in de laatste fase, dan was de kans heel groot geweest dat Andries die laatste 12 minuten had gespeeld. Had je gewoon de keeper gewisseld tijdens de wedstrijd? En dat doe ik niet om het wisselen, maar dat doe ik omdat winnen bij ons heel erg belangrijk is. Wij spelen iedere wedstrijd om te winnen. En als zo'n scenario zich voordient, dan wil ik die ruimte hebben om die wissel te plaatsen. En dat is niks persoonlijks. Dat doe ik ook niet. Dat doe ik ook niet om het wat zag je dan in te winnen. Wat kan Mickey dan op dat moment niet en Noppert wel? Dus dan heb je eventueel een scenario dat dan de tegenstander de laatste 12 minuten lange ballen gaat spelen. Ja. Nou, dat is een kracht van Andries, om maar even iets te noemen. Dus dan vind ik het niet meer dan logisch om dan aan die wissel te denken. Heb je dit van Van Gaal geleerd? Want die deed het natuurlijk ook op het WK. Toen met die penalty. Ja. Niet tijdens de wedstrijd, hoor. Nou, jawel toch? Aan het einde van de wedstrijd. Voor de wedstrijd. Maar het is heel wat anders. Op een penalty, ja. Maar het is toch heel wat anders? Dit is wat anders. Inderdaad. Slechte vergelijking, man. Nou, het komt wel in de buurt. Ja, toch? Vond jij het wel een Ik goede vergelijking? vind dat het wel redelijk niet zo gek komt. Ja. Nee, maar dat is dus... ik ken ook genoeg trainers die zeggen, nee, keepers moet je vertrouwen geven. Omdat de keepers, voor de keepers zou het een beetje extra... de eenlingen in zo'n ploeg. Hè? Maar het zijn de enigen die hem in de handen mogen pakken, zal ik zeggen. Dat is, maar zo kun je ernaar kijken. Maar zo kijk ik niet naar keepers. Ik zie keepers als spelers. En die hebben een andere rol en taak als een rechtsback of een spits. En die zijn gewoon volledig onderdeel van het team. En vanuit dat oogpunt, waarom zou ik dan niet een keeper kunnen wisselen als ik denk dat dat goed is om uiteindelijk te winnen of een grotere kans maakt om te winnen? Ik vind het helemaal niet zo raar, hoor. Maar er zijn dus ook heel veel mensen die zeggen, volgens mij zit daar de oneenigheid tussen jou en ik denk Noppert en Cuperus ook een beetje in. Die vinden dat niet. Hoe ga je daarmee om dan? Nee, maar dat mag ook.
Dat is ook prima dat Andries daar zijn mening over heeft. En die wil liever, zoals iedere speler dat liever wil, het vertrouwen krijgen. En daar hebben we het over gehad met elkaar. Van, oké, jij wil graag vertrouwen krijgen. Dat snap ik. Dat zou ook heel erg fijn zijn. Maar ik wil dat jij het vertrouwen verdient. En dat is hoe ik erin zit. En dat gaat niet veranderen. Nee, maar Roelof insinueerde net van dat je niet helemaal op één lijn zit met Harmen Couperus. Inhoudelijk. Klopt dat? Kijk, en dat is ook logisch. Harmen is een ervaren keeperstrainer. Die loopt al een tijdje mee. En die vindt ook, en ook helemaal terecht, hè, dat voor een keeper is het keepende gedeelte het allerbelangrijkste. Ballen tegenhouden. Ja. Ja, en dat is voor mij ook ontzettend belangrijk. Ballen tegenhouden. Maar ik vind het ook heel erg belangrijk hoe iemand meevoetbalt. Ik vind het ook heel erg belangrijk hoe iemand zijn doel voor hem verdedigt. Dus de ruimte voor hem verdedigt. Dat vind ik de 3 kernpunten voor een keeper. Waarop ik een keeper beoordeel. En is dan het een belangrijker als het ander? Ik vind het alle 3 even belangrijk. Daarbij heb je nog heel veel andere punten die heel erg belangrijk zijn. Dan heb je het over coaching, hoe je dat doet. Doe je dat vanuit speelwijze? Doe je dat op het juiste moment? Dan heb je het over fitheid. Dan heb je het over... noem het allemaal op, reach van een keeper. Maar die 3 Bereik. punten... Ja. Leg het even naar bereik. Nee, geef niks. Ja, we doen veel in het Engels Nu natuurlijk in het ophouden. dagelijks. Ja, Nu ophouden. precies. Excuus Nu ophouden daarvoor. met ons. Ik zou vanaf nu Fries gaan praten. Ja. Nee, dus die 3 onderdelen die komen in onze manier van spelen constant terug. En sterker nog, ballen tegenhouden vind ik ongelooflijk belangrijk. Dat hebben we gisteren ook gezien met Andries. Die houdt 3 Ja, dat deed hij fantastische ballen eruit. Absoluut. Daarom selecteerde Van Gaal Andries voor het WK. Ballen tegenhouden. Onder andere. Alleen als je gaat kijken naar hoe vaak een keeper in een situatie komt dat hij moet opbouwen, dan is dat veel vaker als een bal tegenhouden. Als je gaat kijken hoe vaak een keeper in een situatie terechtkomt dat hij voor zijn doel moet verdedigen, dan is dat ook vaker als die redding. En is het een belangrijker als het andere? Nee, het is allemaal heel erg belangrijk. Want alles kan invloed hebben op dat ene belangrijke moment in een wedstrijd om uiteindelijk te winnen of verliezen. En dus is Mickey niet veel beter dan Andries. Want de een kan beter voetballen en de ander kan beter ballen tegenhouden. Of houdt het er bijvoorbeeld in dat Mickey van der Hart volgende week zomaar weer in de goal kan staan, omdat dat... Ja, omdat je Als denkt hij goed dat traint, beter dan Andries, dan zou dat toch kunnen als in je jouw visie. meer van die punten die jij noemt even in zich geeft voor de wedstrijd die volgt, zal ik maar zeggen. Want je kijkt misschien ook naar de we tegenstander. nemen ook dat nemen we gedeeltelijk mee, maar we gaan in principe uit van onszelf. Maar we nemen altijd de laatste wedstrijd mee. En dat zou kunnen, inderdaad. En waar het ook een beetje vandaan komt, is dat ik wil dat iedereen iedere dag 100% traint. En alles geeft wat ze hebben. En dat ze het gevoel hebben dat ze kans hebben op speelminuten. En die speelminuten die kun je verdienen tijdens een training. Of tijdens meerdere trainingen. Of tijdens een oefenwedstrijd. En om uiteindelijk, als we dat dus met elkaar weten te regelen, dan gaat ieders niveau omhoog. Van de staf, van de spelers, van iedereen. Want iedereen het gevoel heeft van, wacht even, met deze trainer is er perspectief. Ja. En is er kans op speeltijd. En was dat nieuw voor deze spelers? Nou, het was in ieder geval nieuw voor Andries. En dat snap ik. Als je een nieuw idee hebt of een andere visie ergens op hebt of verandering brengt ergens ook een klein beetje in eerste instantie weerstand. En die ruimte is er ook bij mij. Maar ja, jij zegt heel vaak van je moet de spelers ook perspectief bieden. Ja. Dat vind je heel belangrijk. Zeker. De andere kant is van het knaagt ook een beetje aan hun zelfvertrouwen. Want als je 2 keer niet goed speelt, heb je de kans dat je gewoon niet meer mee mag doen in de basis. Ja, Hoe manage je dat? Dit is wel profvoetbal, toch? Oh. Waar we het over hebben. Nou ja, maar Noppert Ja. die mist een schouderklopje. Beetje liefde. Ja, Ja, nou ja. Oké, ik ben denk ik vooral zijn trainer. En ik ben vooral ik ben in dienst om hem een betere speler te maken. Ik heb ook zeker momenten met spelers dat ik even met ze tafeltennis. En dan krijg je een paar slagen waarschijnlijk. Dan verliezen ze meestal. Ja, dat helpt niet, moet Robin. ik ook wel toegeven. Ik zag ook weer een filmpje Toetouch met Jaan Baks, maar jij helpt ook niet, hè? Nee, maar dat is wel iets wat er al vanaf jongs af aan in zit, hoor. Ik kan me nog herinneren, dat is even een bruggetje, hoor. Even een klein bruggetje. Ja, leuk, hou er Dat ik van mijn vrouw ook te horen kreeg of ik alsjeblieft een keer mijn zoon kon laten winnen met een spelletje. Nee. Gaat niet gebeuren. Helemaal niet. Ik was toen 6. En, dat ging niet gebeuren. Nee. Dat is En, ingemaakt met Monopoly. Nou, maar ook met hoog houden. Ik zeg nee. Ik zeg, hij moet het verdienen. Nou, daar heb je het weer. En uiteindelijk zijn we nu, nou, wat is het, een jaartje of 18 verder bijna.
En pakt hij me wel met two-touch. Oké. En met tagbal. En met dat soort spelletjes. Dus Maar als jullie een wedstrijdje doen, jij zo'n partijtje hoog houden... Ja, dan dat kan je gaat, voor mij 's ochtends om 8 uur wel beginnen. ja, want dat gaat hard aan toe. Maar de boodschap dus is eigenlijk dat Noppert gewoon een beetje harder moet worden. Nee, zeker niet. Dat is niet wat ik zeg. Iedereen die heeft zijn eigen karakter. Iedereen die heeft ook de ruimte om dat op zijn eigen manier in te vullen. En daar ook iets van te vinden. Alleen ben ik hier wel om die spelers beter te maken. En Ja, maar ik denk dat hij dat ook niet ontkent. Dit zal het er niet om gaan. Maar ik kan me ook voorstellen... Kijk, Adrien en ik zijn het over 9 van de 10 dingen ook oneens. Maar verder kunnen we wel eens een keer een biertje met elkaar drinken. Of eens een keer een schouderklopje geven. Of Ja. zeggen, hey, Dat heb ik in al die jaren dat ik bij de Omroep werk nog nooit gezien. Nee, dat Jullie is elkaar een schouderklop. Nee, maar kijk, Ja. als Andries dat wil, prima. En dat moment is er al een aantal keer geweest, volgens mij. Want ik had hem ook verslagen met tafeltennis een keer met z'n vieren. Dus ja, maar nogmaals, Robert, dat helpt niet als jij hem in de pan misschien hakt. vergeten. Ik moet ze gewoon laten winnen. Man. Je moet ze laten winnen. Nee, Maar iets dus- anders, want we hebben het nou over de keeper steeds. Maar je wil natuurlijk aanvallend en attractief voetbal spelen. Dat doe je natuurlijk vooral door kansen te creëren en Ja. vooral doelpunten te maken. Ja. Je hebt nu in 12 wedstrijden 13 keer gescoord. Dat is eigenlijk veel te weinig. Ja. Toch? Hoe kan dat? Komt dat door omdat je matige spitsen hebt? Of hebben ze te weinig aanvoer? Hoe kan het dat jullie zo weinig doelpunten maken? Ja, ik denk dat we zeker in het begin van de competitie kansen creëerden. Genoeg kansen creëerden. En ja, dat er niet genoeg in gingen. Heel eerlijk, creëren we de laatste wedstrijden ook minder. En Wil je daarom graag Jahan Baks? nou, die had ik sowieso wel gewild, hoor. Het moment dat ik hoorde dat een reële optie zou kunnen worden, dacht ik van, nou, daar ging ik eventjes zo rechtop zitten. Dacht ik van, nou, daar ga ik even voor zitten. Je begint gewoon ook tegelijk te lachen als je de naam Jahan Baks maar uitspreekt. en je had nog maar 6 vleugelspelers. Dus er komt nog wel eentje bij. Nou, nee, maar als Levi dat Smans ook soort- nog een vleugelspeler. Oh, ja. Ja, precies. Ja, En Ezer is vandaag vastgelegd. Ezer, ja leuk, hè? Spreek jij die nou even achteraan? Nee, jij mag hem uitspreken. Nou ja, Nee, maar dat is een Ezer- jongen van 17 jaar die drukt zich volgens mij toch? Nou ja, maar niet uit. Die zat ook bij de selectie voor onze bekerwedstrijd Ja. tegen de IJsselmeervogels. Dus nummer 8. Spelen voor de toekomst. Ja. Ja. Maar Maar nog Maar een even over Jahan Baks. Want Ja. die triggerde jou dus nogal. Je ging even rechtop zitten. Ja, Oh, wacht tuurlijk. even. Toen ik begreep dat dat een optie zou kunnen worden, dacht ik van, dat zijn kansen die moet je denk ik als club altijd pakken. Maar jouw beste aanvaller tot nu toe is Trensko met 5 doelpunten en 2 assists. Ja, En waar moet hij spelen dan? ja, goede vraag. Dat wordt puzzelen. Want dat is ook wel iets, is dat ik in principe wil ik wel mijn beste spelers op het veld hebben. Ja. Dus dat betekent ook dat ik dat zou kunnen betekenen dat ik dan creatief moet zijn. Je gaat Trenskov toch niet afhalen? Is toch een topscorer? Nou ja, En de 10 valt ook dan af, kom want ik dat weer staat terug. trouwens. Dat hangt er vanaf hoe die het blijft invullen. En Iedereen moet Jacob, perspectief hebben. die doet het zeker in thuiswedstrijden goed. Daar zijn we heel blij mee. Maar nee, ik verwacht van Jacob ook uit. Ook wel wat meer. Oké. En daar hebben we het met elkaar over. En dat is voor hem ook wel een verbeterpunt, onder andere. Dus ja, hij scoort nu 5, is het volgens mij. Ja. Ja, 5 Ja. goals, 2 assists. Dat is hartstikke welkom, maar dat moeten er meer zijn. Hoe goed is Jahan Baks op links? Want dat zou natuurlijk de perfecte uitkomst zijn. Omdat je daar tot nu toe wat zoekende bent. Kan die ook spelen. Johan Baks' Ja, dat favoriete eruit. positie is rechtsbuiten. Ja. Maar linksbuiten, dat is in principe hetzelfde. Ook Nou, dan bij gaat ons. Smans weer naar de bank. En hij kan ook op 10 spelen, Ali. Nee, dat kan niet, maar dat is ook trouwens. Dat is dat trouwens. Die gaat er nooit uit. Die gaat er niet uit. Leuk, Die is er hè? nooit uit. Dus. Leuk hè, trainersvak. Ja. Je hebt te veel aanvallers. En je hebt te weinig backs. Vooral op links. Ja, zeker. Op links kunnen we wel wat gebruiken, ja. Dan heb je alleen Keulert. En Ja. dat is niet eens een back. Dat is eigenlijk een aanvaller. Nou, hij speelt er al een tijdje hè, inmiddels. Ja, uit nood geboren. Ja, en hij doet het wel geweldig, hè? Ja, zeker. Zeker, zal ik niet over zeggen, niet Ja. over klagen. Maar aan de rechterkant heb je Broude. Ja, Is ook geen back. dat was hij niet, inderdaad. Hij was een rechtshalf. Ja. Ja, En volgens... volgens- misschien nog steeds wel. daar mogen jullie over oordelen. Nou, Maar ja. Nou, laten we zeggen dat je op rechts in de breedte in ieder geval genoeg hebt. Met ook nog Hal en Ali. En dat links een beetje moeizamer is. Dus Ja. ik dacht Jahan eigenlijk Baks, misschien Jahan haalt hij wel Baks voor op de links. spits. Want Nicolescu gaat ook niet zo lekker. Wie, Ali Reza? Ja. Kan hij ook nog in de Daar spits? kan hij ook spelen. Ja, dat Ook weet ik. spelen, ja. Jawel. De man is multifunctioneel, jongens. Maar ik dacht tegelijkertijd ook, oei, als Ali Reza gaat spelen, Boetius komt er ook nog bij. Niet goed voor de club.
Simon Olsen. Maar waarom zou dat niet goed zijn voor de club? Kijk, Als op dat korte soort termijn wel. spelers- Korte termijn is leuk. Vooral als ze een toevoeging hebben aan de groep. Maar Heerenveen heeft het probleem dat ze elk jaar te veel geld uitgeven. Ze moeten eigenlijk elk jaar een paar miljoen euro aan winst maken aan transfers. En als je kijkt naar de spelers die er momenteel lopen, dan weet je dat een Simon Olsen, een Trenskau, dat een beetje de cash cows met een populair woord zijn. En dat je daaraan moet gaan verdienen. Simon Olsen moet eigenlijk in de winterstop in de zomer moet die verkocht worden. Nou, die was misschien wel 5 miljoen waard voor dit seizoen. Laten we zeggen dat daar in ieder geval wel 2-3 miljoen nu af is gegaan. Even afhankelijk van hoe zich de rest van dit seizoen natuurlijk nog ontwikkelt. En Ali Reza, ja, wie weet gaat het wel ten koste van een Trenskau of een Al Sayed. En dat zijn natuurlijk wel de levensaders van de club. Ja, in hoeverre hou je daaraan rekening mee? Of zeg je van, ja, ik ben coach van de eerste, dat Nee, maar eigenlijk weinig. nee, daar hou ik wel rekening mee. Zeker. Zoveel als mogelijk. Maar uiteindelijk, vanuit mijn rol als coach, kijk ik iedere week weer. Je wil winnen. Dus jij stelt Wat is op. het team Oh, nou laat dan maar. met de grootste kans om te winnen? Ja. En ja, dan is het niet zo van, oké, die en die speler die heeft nog een deal voor 3 jaar en die heeft nog een deal voor 6 maanden. Dus dan kies ik die. Nee, zo kijk ik niet. Ik kijk naar, oké, wie presteert het beste. Dat is wel heel belangrijk voor Heerenveen dat dat wel gedaan wordt. Dat Ja, de dus coach daarom daarin zeg ik ook dat ik meedenkt. daar wel naar kijk. Maar uiteindelijk kijk ik naar waarvan wij denken die de beste Ja. kans hebben om te winnen. Ik kreeg trouwens nog een tip, want Brian Linsen komt weer vrij uit Japan. Nog een buitenspeler. En misschien ook wel belangrijk, Feyenoord verleden. Oh, maar dat is voor mij totaal onbelangrijk. Oh ja? Dat zijn Ja, allemaal oud Feyenoorders bij de club nu, toch? nou, dat speelt geen rol voor mij. Speelt geen rol. Ik heb nog even gezocht op transfervrije Nicky, spelers. Ajax verleden. Ajax verleden, zeker. Ja. Nou, Jaan Baks, Feyenoord. Boetius, NEC. Feyenoord. Ferry de Haan, Feyenoord. Robin van Persie, Feyenoord. Brian Pinas. Brian Pinas, Kijk, wat mij, Groningen. Ik heb nog gekeken naar, Dordrecht. naar transfervrije spelers. Ik zie Sergio Ramos, is ook nog transfervrij. Ik heb eraan gedacht. Nee. Deli Alli, Marcelo, maar die is linksback. Maar dan zet je die maar op rechts, toch, Marcelo? Die is niet transfervrij ook. Daarom, Ja. Ik heb daarom. een momentje meegekregen. Als het Chatli. Ja. Ja, nou ja. ja. Dat is de vraag. Ja, wat mij opvalt is dat je heel ontspannen en heel veel lacht aan deze tafel. Wat een aangenaam verschijnsel is, moet ik zeggen. Maar ik leid dit op deze manier in, omdat wij vorige week hier Geert-Jan de Vries hadden zitten. Die is oudspeler van Heerenveen en van Cambuur. Zo. Je kent hem misschien, ik denk niet dat je hem kent, want dat is vrij lang geleden. Maar die zei van ja, waar ik mij toch wel eigenlijk wel heel erg zorgen over maak, dat is de chagrijnigheid op de bank van Heerenveen. Er wordt niet gelachen. Er is geen plezier. Dat is wat hij noemt. Er is geen plezier. En dat miste hij enorm in de uitstraling van jullie in de wedstrijd. Wat was het vorige week? Fortuna. Dat verklaart misschien al iets. Nou ja, ik wil net zeggen. Ik denk dat het ook wel een beetje van de wedstrijd Nee, afhangt. maar ja, dat zeiden wij ook. Je gaat niet zitten lachen als je daar de ketel in wordt geschopt. Maar hij zei, nee, kijk, je moet kijken naar het begin van de wedstrijd. Het straalt niks uit. Het is dode Wij fout. willen meer plezier zien. Hij wil meer plezier zien. Meer liefde ook. Nee, dat zei hij niet. Een zei van hij de niet, maar wij kernwaarden ook van de club. En ook voor mij. Plezier. Ja. Dus daar moet gaan er we wel iets mee doen. Dat gaan wij meer uitstralen. Goed zo. Wij hebben het even over Cambuur, jongens. Want die voetbalde afgelopen vrijdag tegen Jong PSV. Ja. En nou ja, het resultaat staat hier op papier. Hè? Moeten we er meer woorden aan vuil maken? De wedstrijd Cambuur-Jong PSV? Schitterend doelpunt van Balk. Ja? Absoluut. Spitsengoal eigenlijk. Echt hè? een spitsengoal. En overwinning op karakter? Ja, maar wat een trieste tweede helft, jongens. Dat was wel de ondergrens weer. Dat was niet goed. Maar goed, 3 punten. Maar de eerste helft was fenomenaal. Over hoog druk zetten gesproken. Ter hoogte van de achterlijn van de tegenstander. Ik vond het geweldig. Oké, volg jij de KKD? Op vrijdagavond op ESPN Switch. Schakelen? Ja, lekker schakelen. Zo blijf ik een beetje op de hoogte. Ja. Hij is steeds meer fans Ja, van. wij Een ook mooi fan van. kanaaltje. Loopt er veel talent rond, vind jij, in de KKD? Nou, dat is wel lastig om te beoordelen via Switch. Ja. Dan zie je Maar je hebt alleen ook maar wel de mooie contact momentjes. met de hoofd van de scouting. Kenneth Uiteraard. Zandvoort. En, Uiteraard. Noem 1 speler van Cambuur. Gewoon zegt ja. Geen commentaar, want je weet nooit hoe het nee, loopt. die linksbuiten. Ja, het is wel weer een buiten, maar dat is wel een goeie. Die Pauwels. Benjamin Pauwels. Die hebben Dat is een jullie, goeie. die hebben jullie op een radar. Dat kan niet. Is dat zo? Dat wordt een sensatie. Echt waar, geloof mij, dat wordt een sensatie. Mark Diemers keert toch wel? En Mark Diemers kun je... Ja, nou, maar ja, nogmaals, ik ga Feyenoord, nu hè? hier niet Oud Feyenoord. met de namen komen, uiteraard. Hè, want, Nee. Ja, kijk, Roelof en ik zijn een beetje de zelfbenoemde talentenscouts van de KKD. Natuurlijk. Jij vertelde vanmiddag dat je het hierover wil hebben. Ik heb even nagedacht over de afgelopen weken. Wie ik heb zien spelen waarvan ik denk, dat kan er wel eentje worden. En we komen weer bij de talentenfabriek in Venlo. Want daar loopt op het middenveld iemand. Braam. Braam, Ja. controlerende middenvelder.
technisch, heel goed in de opbouw. Echt een voetballende middenvelder. Ze hebben al 18 middenvelders. Ik zeg ook niet voor Heerenveen, maar Linde gewoon komt er ook nog bij. over het algemeen. Boetius wordt ook een middenvelder. Nee, maar ben je een beetje tevreden over de balans in je selectie? Want ja, Roelof zegt het nu wel met een glimlach, maar het is natuurlijk wel zo. Met heel veel middenvelders. Je hebt ook heel veel vleugelaanvallers. Ja, achterin is de spoeling veel dunner. Ben je een beetje tevreden over die balans? Nou, ik begrijp de vraag wel. Nou ja, achterin zou er nog wel wat bij kunnen, denk ik. Links en centraal. Nou, ja, linksback sowieso. Centraal ook. Maar ik denk ook wel op de 6/8 positie komt natuurlijk Linde. Die komt, is misschien een nieuwtje. Die komt over een paar weken onze kant op. Leuk man. Kijk eens. Oh, dat is een primeur. Ja, Dat is een primeurtje. primeurtje. Ja, dat is een primeur. We noteren hem. Alsjeblieft. Het seizoen is daar natuurlijk eerder al afgelopen. Dus dan, Afgelopen weekend. en dan gaat hij direct al meetrainen. Want oké. Ja, dan gaat hij vanaf begin december gaat hij met ons meetrainen. Kan even wennen. En dan vanaf januari sluit hij echt volledig aan. Dan gaat hij mee op kamp. En dan Het is ook een potentieel basisspeler natuurlijk. Hij moet het wel verdienen. Spelen Natuurlijk, hij voor moet de het verdienen. Maar het is wel echt, volgens Ferry de Haan... Hij let goed op. hè? Maar ik heb gehoord, Volgens ik heb Ferry de gehoord Haan, dat ze absoluut briljantje. dat Ferry de Haan heeft gezegd, dus bij mij spelen er altijd 3 spelers. Brouwers, Keulert en Linde. Ja. En Linde? Ja. Oh ja? Nee. Ja, dat zou zomaar kunnen. Het zou wel humor zijn. Nee, maar het schijnt wel echt een groot talent te zijn. Ik heb al gehoord, de Frenkie de Jong van Zweden heb ik al gehoord. Hij heeft Dus, wel Zo, natuurlijk. die stijl, ja. En die vergelijking is altijd wel een beetje gevaarlijk. Ja, Condé weten lijkt we alles Kanté. van. Ja, Condé en Kanté, dat weten we heb alles jou het van. in je mond gelegd. Vond jij dat Ja, dat was jij, hè? Ja, nou, daar heb je ook spijt van, hè? Daar heb je ook spijt. Hoezo? Niet? Nee, ben je wat tevreden over Amara Condé? Nou, ik zie het zeker wel de potentie van Amara. En ik zie Allemaal breed, Robin. wat 50 veel, basis. Veel wijzen en alles breed. En je wilt diepte. Zeker. En daar werken we ook met elkaar aan. Hij verstaat je niet. Hij spreekt Duits. Hij spreekt vloeiend Engels. Oké. Echt. Oké. Als de brandweer gaat. Als de brandweer, ja. Die kan lekker kletsen, ja. Ja. Hij gaf gisteren 50 passes, 5 waren daarvoor. De rest was allemaal achter en breed. Dat wil jij niet, hè? Nou, ik heb het liefst hoe eerder we naar voren gaan, hoe beter. Alleen heb je ook met een tegenstander te maken die zeker in een laag blok 5-4-1 speelt. Dat is niet zo makkelijk om daar die wegen in te vinden. Dus dat heeft ook altijd invloed. Maar ja, ik heb natuurlijk liever dat spelers vooruit spelen, zo snel als mogelijk. Weet je wie dat goed kan? Olsen, die kan dat heel goed. Ja, dat weet ik. Nee, ik zou dus zeggen bij mij, ja, een beetje... Maar ja. jij bent hoofdtrainer. Ja. Jij bent hoofdtrainer bij Ja. Heerenveen. Voelt goed. Wat is jouw eerste 11? Even heel snel. Nou, ik zou Brouwer, ja, je hebt niks anders. Dus, Nee, we beginnen op de goal. Van de keeper? Noppert. Centraal. Hopland zeker. En ik twijfel tussen Kester of Bokniewicz. Ik ga nu voor Kester eigenlijk. Dan Sam rechts centraal en Hopland links centraal. Of andersom. Ik denk, ja... Beetje sneller. Ik ga voor Hopland dan links. We hebben nog 20 minuten. Hè? Hopland. Oh, ga je mij nou zeggen dat ik langdradig ben? Ja, Roelof. Ja. Wie zou ik weer? Nee, linksback. Linksback. Keulert natuurlijk centraal. Die speelt altijd. Zou ik zeggen Van E. Want Condé moet nog. Als Je hoeft Condé niet uit te leggen waarom je moet, Van je moet namen noemen. Olsen, Brouwers, Juist. rechtsbuiten Trensko, Niculescu. En Links. ik snap wel dat je Smansen momenteel net zet. Ik zou Smansen nog wel even laten staan. Omdat Geen Jahanbaks. Nou ja, dan moeten we nog. Ja, dan moeten we geen even Jahanbaks afwachten. dus. Nee, nu Nee, niet. ik zal je helpen. Ali moet nog even fit worden. Daarom. Hij heeft wat tijd nodig. Oké. Maar goed, En dan als Smans hij dus zijn- op zijn linksbuiten weer, op zijn favoriete positie. Nee, kijk, als Ali Reza straks zijn niveau haalt, zoals hij bij Feyenoord had, dan speelt hij natuurlijk linksbuiten. Dat is klaar. Oké. Ja, en Smans en Brouwers, daar twijfel ik natuurlijk nog tussen. Altijd Smans. Maar Smans is weet mooi je, voetballer. je mag Ja, me jij wel- vroeg je het, mag- Robin. Wat is je feedback? je mag me helpen. Heb je wat aan hem? We zitten op één lijn. Ja, volgens mij ook het gedeelte. Groot- Dit was de opstelling van afgelopen zondag. Ja, lekker makkelijk. Hè? Dat was echt, ja. Ik vind het ook zo jammer dit. Maar wacht even, je hebt 2 controlerende middenvelders. Ik kies toch niet voor niet 2 controlerende middenvelders. Nee, jij kiest voor Olsen inderdaad. In plaats Olsen. van Alleen Condé. Olsen. Alleen Olsen komt. En En ik zeg, Kersten voor uiteindelijk moet je wel een Bogniewicz. linksbuiten zetten. Maar ja, als je het, dat zie ik ook wel. Die levert Jongen. nog niet. Adriaan Robben was ook heel linksbuiten. Of rechts. ja, zo is het. Alles, Jongens, iets anders. We
hebben hier 2 kaarten. Moet er iets bij. 2 kaarten Daar gaan we weer. voor de wedstrijd. Een krakertje. Heerenveen tegen RKC Waalwijk. En de mensen kunnen die winnen. Goeie dag, zeg. En we moeten Het is even thuis, dus dat is Het is goed thuis. nieuws. Ja, Dat is goed nieuws. Het is Waarschijnlijk thuis. gewoon 3 punten. Dan is dat 29 november. Dus. Even een vraag. Robin heeft natuurlijk de WK-finale gespeeld. Ja. In 2010. Eén speler van de basiself speelde in zijn carrière ook voor RKC. Ga je gang. Wie was dat? Eén speler van RKC, die speelde in de finale. Mooi in het Friesk. Eén speler van RKC speelde in de finale van 2010 in het Nederlands elftal, maar Uskast. Wie dat? Dat moet je me even mailen naar sport@omroepfriesland.nl en dan maak je hem kans op 2 kaarten voor een schitterende wedstrijd. Maar een onvallende wedstrijd van het kindermissen. Het is in RKC Waalwijk. Sport@omroepfriesland.nl. Doe het snel, want dan kunnen die kaarten erdoor uit. Alsjeblieft. Doet hij netjes. Hè? Weet jij het? Nou, ik ben aan het denken. Is het Boularoes? Nee, het is niet goed. Want Boularoes was 2006 en we hebben het over 2010. En toen hadden we andere spelers in de WK-finale tegen Spanje. Maar goed, je mag het ook niet verklappen, anders wordt het wel heel erg makkelijk. Oké. Maar hij heeft een Feyenoord verleden. Hij Maar was dat vinden linksback. wij- Goed zo, vinden jongens. Ik vind het tijd voor een Hij was spelletje. linksback. Hij was linksback? Oh. Ja, natuurlijk. Ik vind weet het. Ja, oké. Ik weet het. We zeggen Je wilt niks, het zeggen, hè? Je wilt We het zeggen zeggen, niks, ja. hè? Mag ik het zeggen? Nee. Ja. Goed zo. Ik vind het tijd voor een spelletje. Ja, Ik leuk. vind het tijd voor een spelletje. Je moet kiezen. Steeds. En dan, wie vond je de betere voetballer? Oh ja. Jij moet kiezen. Steeds 1 naam. Quickfire. Jon Dahl Tomasson, Pierre van Hooijdonk. Zondaal. Jon Dahl Tomasson, Arjen Robben. Arjen Robben. Robben, Dennis Bergkamp. Bergkamp. Bergkamp, Thierry Henry. Oh, Ja, daar kun je echt niet uit. Je moet, Robin. Bergkamp. Ja. Bergkamp, Marco van Basten. Van Basten. Van Basten, Cristiano Ronaldo. Van Basten. Van Basten, Diego Maradona. Maradona. Maradona, Lionel Messi. Maradona. Maradona, want je hebt hem een keertje ontmoet, hè? Ja. Hoe ging dat? Ja, ik had hem daarvoor, en ik zal even een korte versie vertellen, 2 keer gemist. 1 keer met Oranje was ik er niet bij en 1 keer met Arsenal was ik er niet bij. Dus ik dacht, het is not meant to be. Het mocht niet zo zijn, dus ik had het al opgegeven om hem ooit een keer te ontmoeten. Want Maradona was wel echt mijn jeugdheld. Ik had, Vanwege het WK 86? nou, vanwege gewoon Maradona. Van Die Maradona. triggerde mij gewoon, die raakte mij gewoon. Hoef je niet te vragen. Nee. Nee, ik had videobanden van hem thuis. Zo'n stapel met alleen maar Diego Maradona beelden. En dus op een gegeven moment, via een kennis van mij, ik was op vakantie in Dubai. En toen was Maradona coach bij Al Wassel in Dubai. En die zei van, hij is aan het trainen nu en je kunt langskomen. Dus ik zei, nou ja, dus ik snel, gedoucht, kleren aan. Dus ik snel die kant op, in de taxi. Zwettertje van Hessen Heerenveen aan. Nee. Dus ik had gewoon eventjes een spijkerbroekje en een overhemdje. Dus ik die kant op, toch wel een tikkeltje nerveus. Ik denk, ja, het is toch... Het is mijn Maradona. jeugdheld. Ja. En toen die taxichauffeur was aan het rijden zo. Dus op een gegeven moment zie ik zo stadionlampen zie ik aan de linkerkant. Ik denk, ja, we zijn in de buurt. En ik zie hem elke keer zo steeds verder weggaan en verder weggaan. Ik zeg, dus, sorry meneer, ik zeg, volgens mij moet je die kant op. Ja. En hij bleef maar doorrijden. Hij zegt, afslag gemist. Dus ik dacht op een gegeven moment, ja, Maradona die gaat niet op mij wachten. Nee. En toen uiteindelijk, exit eraf en weer terug. Ik denk, Diego is weg. Dus weer gemist, dacht hij. Dus ik kom aan en hij was er nog. Hij was nog aan het trappen met wat spelers. De training was afgelopen, maar nog wat vrije trappen. Maar hij was nog toch aan het wachten ook op mij. En we liepen richting elkaar. En het was zo hartelijk. En hij was Robbie. En hij pakte me, omhelsde me, gaf me 3 zoenen. En dan zei hij van, wij hebben hetzelfde linkerbeen. En het was super geweldig. Toen zei ik ook tegen hem van, er waren allemaal mensen ook bij in de buurt. En best wel chaotisch. En toen zei ik ook van, ik wil helemaal niks van je, Diego. Ik zeg, ik wil alleen even met je hoog houden. Dat lijkt me heel leuk. Two-touch. Even toetatchen, even een beetje, eventjes een En ik minuutje. laat je niet winnen, zei Ik je. laat je niet winnen. Nou, dus dan moet je wel presteren. Ik wil het ook goed doen, maar heel veel mensen bij. Ik denk, ja, toetouch met Diego moet wel even goed gaan. Ja. Dus Nou, mijn eerste actie was hem omhoog wippen, zeg maar. En die ging gelijk goed. Dus ik dacht, oh lekker. Dus dat gaf al vertrouwen. Ja. En toen had ik nog een soort hakballetje zo. Dat ging ook lekker zo op zijn borst. En toen was hij van, hey, mooi en goed. En toen was het even een half minuutje.
was het even hoog houden. En superleuke ervaring. Even nog geknuffeld. En toen zei hij ook later tegen mij... kom naar mijn huis vanavond, dan gaan we feesten. En dan gaan we een gezellige, leuke avond hebben. En toen dacht ik van, oké, maar dit is mijn jeugdheld. Dat wil ik niet. Ik wil gewoon dat beeld wat ik heb, wil ik gewoon behouden. Ja. Dus toen heb ik bewust de keuze gemaakt om niet naar dat feest te gaan of naar zijn huis te gaan. Omdat ik gewoon, Diego is mijn jeugdheld, dat beeld moet intact blijven. En leer je helden niet persoonlijk kennen. Dat is mijn advies. Heel goed. Ja. En dat heb ik toen ook dus niet gedaan. En, Geen spijt van? Nee, zeker niet. Sta ik helemaal achter die keuze. Dat beeld was ernstig verstoord geworden, let maar op. Nou, ja, Gezien de verhalen. man, die man die ging exorbitant zitten feesten, jongen. Dat, ja, dat- dus... dat- Wat is jouw held eigenlijk, Andor? Jouw jeugdheld? Of zit hij hier naast ons? Nee, maar is wel van die generatie. Ja, ik ben natuurlijk een beetje jong. Mijn jeugdheld was Arjen Robben. Oké, nou, mooi, ja, snap ik. Jij zat Kun jij in het ontmoeting pyjama regelen? 2010 natte haartjes op de bank. Nou, dat net niet. Ik was wel ietsje ouder, maar Speen in. nou ja, in de jaren dat hij doorbrak, dat was zeg maar in de jaren, dan was ik net tiener. Dan keek je heel veel voetbal en dan wilde je dingen nadoen op het veld en zo. En, Ja. Maar Robin, kun jij, want jij kunt goed met Arjen Robben, kun jij regelen dat Andor even een keer toeters meet kan and doen met greet. Arjen Robben? Dat ga je niet winnen, hoor. nee, dat... 3 woorden 2, hè, dit hier. 3 woorden, denkt hij. Maar als nog we eventjes. het over grote namen hebben. Je noemde net Arsène Wenger als je beste trainer. Je hebt ook getraind onder Ferguson, onder Van Gaal. Ja. Noem ze maar op. Wat zijn dingen die je van Wenger, laten we die pakken. Wat heb je van hem geleerd wat jij nu gebruikt? Nou, Wenger, waarom ik ook Wenger dan kies. Omdat uiteindelijk, als je het hebt over andere coaches, dan is bijvoorbeeld Ferguson, dat is echt een manager. Dat is niet echt een veldtrainer, maar dat is een manager. Die zorgt gewoon dat alles is geregeld. Dat iedereen zich goed voelt en vertrouwen heeft. En bemoeit zich niet echt met de veldtrainingen. Die had Noppert wel goed voor. Wenger die was echt wel meer een veldtrainer. En Van Gaal was tactisch ijzersterk. Zowel voor eigen team als tegenpartij. Maar Wenger die was mijn voetbalvader. Ik ben bij hem groot geworden. Ik kwam als een jongetje binnen en ik ging als een kerel weg. En daar ben ik hem gewoon ongelooflijk dankbaar voor. En ook op momenten dat ik het zelf niet goed deed. Ik heb wel eens een rode kaart gepakt op een hele stomme manier eigenlijk. En dan bleef hij toch wel vertrouwen houden. En ja, dat heb ik ook wel van hem geleerd. Is dat je ook vooral moet kijken naar de positieve punten van spelers. Want je kunt van iedere speler kun je wel een soort van verbeterpunt of een negatief punt eruit halen. Van echt werkelijk waar iedereen, zelfs Messi. Maar het hangt er vanaf hoe je naar de persoon kijkt en hoe je naar de speler kijkt. En Wenger keek in eerste instantie altijd naar de persoon. Van oké, met wie heb ik te maken? En waar is hij goed in? En waar hij goed in is dat tot wasdom laten komen. En daar had hij heel veel geduld voor. En, Een van de eerste dingen die hij tegen jou zei, van de eerste 1,5 jaar voetbal jij niet. ja, maar hij was ook heel erg direct en heel erg duidelijk in hoe het eruit zou zien. En dan, Maar jij was toch een beetje het grote talent van Feyenoord. Je ging naar Arsenal, toch? nee, helemaal niet eigenlijk hoor. Want ik speelde in mijn laatste half jaar bij Feyenoord vooral in het tweede. Dus ik ging praktisch vanuit de tweede van Feyenoord naar het eerste van Arsenal. Dus ik snapte ook heel goed dat ik eventjes pas op plaats moest maken. En ik kende mijn positie heel goed. En ik vond het zelfs een eer dat ik op de bank begon en kon leren van Bergkamp. Alleen toen hij vertelde dat proces 1,5 jaar ging duren, dacht ik wel van... Slim. Oké, ik had gehoopt op Zo slecht ben ik toch niet? maanden. Ja. Maar uiteindelijk was ik daarin heel reëel. En was die boodschap misschien niet even leuk op dat moment, maar wel heel duidelijk en eerlijk. En heeft hij me in dat proces ook gewoon heel veel vertrouwen gegeven en heel veel ruimte gegeven om te leren. Van Bergkamp, van Henry, van Perez. En tijd heeft hij me gegeven, aandacht heeft hij me gegeven. En mij constant eigenlijk benadrukken en eigenlijk constant duidelijk maken op wat ik goed deed. En dan de punten waar het beter op moest, dat stelde hij eigenlijk op een vragende manier, maar wel waar al een soort half antwoord in zat. Dus, geef eens een voorbeeld. Nou ja, er was een moment dat hij op een gegeven moment zei van Robin, waarom ben jij niet de topper die Ljungberg vanuit zijn rol is, die Perez is vanuit zijn rol, die Bergkamp is en die Henry is? Waarom ben jij dat nog niet? Waarom ben je nog geen basisspeler? We zijn nu al 8 maanden verder. Ik zeg, ja, oké, maar ik heb toch ook wel de tijd, dat hebben we besproken. Ja, maar het kan ook eerder. Als het eerder kan, kan het eerder. Maar waarom ben je nog niet die speler? En toen dacht ik, nou ja, oké, dat klopt dat ik nog niet zo goed ben als Bergkamp. Maar toen ging ik dus kijken naar Ljungberg, want hij noemde die naam niet voor niks.
Want hij vond dus achteraf, tenminste dat is hoe ik hem uitlegde, dat ik stukjes van Perez moest pakken en stukjes van Ljungberg. Dus ik moest de loopacties van Ljungberg moest ik eigenlijk onderdeel van mijn spel maken. Ik moest het kijken voordat ik de bal kreeg van Bergkamp moest ik overnemen. Ik moest het pasen vanuit de combinatie hoe Perez dat deed, moest ik van hem pakken. Ik moest doelgerichtheid van Henry moest ik van hem pakken. En zo zette hij me aan het denken dat ik dacht van als ik nou mezelf blijf, want uiteindelijk moet je niet kopiëren, maar je moet wel jezelf blijven in het hele proces. Maar wel stukjes leren van spelers die eigenlijk beter zijn in de positie. Die vraag stelde hij eigenlijk op zo'n manier dat ik dacht van ja, dit is wat dat denk ik mee bedoelt. Dat ik gewoon goed moet leren en goed moet kijken naar wat hun nou constant doen. En zo bracht hij me eigenlijk op weg, duwde hij me eigenlijk een richting op. En vertelde hij me eigenlijk wat ik nog niet had in mijn spel en wat ik wel moest krijgen in mijn spel. Ja. En dus ik ben op een gegeven moment gaan kijken van, nou ja, ik hoef niet altijd te dribbelen. Ik kan ook vanuit een paas kan ik erlangs. Of ik hoef niet altijd te schieten of zo. Ik kan ook gewoon zonder de bal te hebben belangrijk zijn met een diepteloopactie. Nou, dan ging ik met Ljungberg praten. En zo zette hij me eigenlijk aan het denken op een heel relaxte manier. Heb je nog contact met hem? Ja, ik heb af en toe nog contact met hem. Ja, ik zie Arsène ook echt als mijn voetbalvader nog steeds. En heb je het ook met hem over Heerenveen? Nee, nog niet. Ik heb hem de laatste maanden niet gesproken, maar en die andere jongens dan, waar je ook wel analyses mee deed voor die Engelse zender, Henry, Rio Ferdinand. Ja. Heb je een soort van klankbordgroepje van oud-ploeggenoten waarmee je dingen bespreekt die jij meemaakt, maar ook die zij meemaken? Want Henry is bijvoorbeeld ook coach. Nou, ik heb dat met Boularoes bijvoorbeeld. Dus we bellen af en toe daarover en dan focust hij zich heel erg op het verdedigen. En dan leg ik een aantal situaties bij hem neer. En dan vraag ik zijn mening. En dan hij heeft ook vaak goede feedback daarover. Over hoe hij dat zelf heeft beleefd. Ik heb met Rio af en toe nog contact. En dan vraag ik hem ook van, oké, hoe deed jij dat nou vroeger zo en zo? Dus dat is wel iets wat ik af en toe op een relaxte manier wel gebruik. En Afellay? Ibrahim. Heb je nog mee gewerkt ook bij Feyenoord? Zeker. Vorig seizoen nog. Ja. Ik vond het zo mooi, want ik was bij Studie Voetbal en dan zat Afellay ook. En net voordat de uitzending begon, Afellay is niet een enorme prater, denk ik. Het begon een beetje, hoi, heel vriendelijk en hoe is het? En, maar op een gegeven moment kwam je even naar me toe en pakte me even zo vast. Zei, kun je een beetje goed met Robin, zei hij. En zei, ik zei, lieve man, hè? Ik zei, ja. Dus toen dacht ik wel, oké. Het valt best wel mee. Wij doen er ook alles aan om hem op dat goede spoor te krijgen. We sturen hem naar Hilversum om in zo'n uitzending te figureren. Maar hij zei ook, en dat vond ik wel, er ook helemaal niet mee. Dat vond ik wel opvallend. Dat valt wel mee. Ik vond het een mooie anekdote van Afellay. Hij ook zei van, ik ben een jeugdtrainer en ik denk dat ik ook nooit bij de senioren dat had. Ik vind het veel leuker om met jeugd te trainen. Hoe ervaar jij dat? Zie je dat ook een beetje zo? Dat het leuker is om met jeugd te werken in plaats van al die ego's? Nee, ik vind een eerste elftal coachen vind ik het leukste wat er is. Ik heb het als heel leerzaam ervaren. 2 jaar onder 16, onder 18, het Youth League team. Vond ik hartstikke goed. Ik raad het ook iedere coach aan om dat eerst te doen. Want je gaat daar tegen dingen aanlopen die in zekere zin bij een eerste elftal ook wel tegenkomt. Maar het is veel lastiger samenwerken met een team onder je. Waarom dan? Kan je een voorbeeld noemen? Nou, bij een eerste elftal draait het om het eerste elftal. En dat maakt mijn werk grotendeels best wel makkelijk. En bij een jeugdelftal, dan heb je te maken met een team onder je, een team boven je. Ze gaan nog naar school. Je moet rekening houden met hun groei. Je moet met zo ongelooflijk veel dingen rekening houden voor je überhaupt op het veld staat. Ik ben ook trainer geweest bij Frisia. Moet je altijd rekening houden met de ouders. Had jij dat ook? Ja. Nou, maar dat komt er dus ook bij. Ouders, ze beginnen agenten te krijgen. Iedereen wil een stukje aandacht. Dat wordt ook verwacht. Dus dat is, om het vak te leren, raad ik dat echt iedereen aan. En je vindt het ook vooral leuk, want dat vind ik altijd het belangrijkste. Dat je je werk leuk vindt en je haalt er veel energie uit. Ja, ik vind het heel leuk. Ja, dat straal je ook wel uit, hoor. Ik bedoel, ik vind het heel leuk. Ik vind ook de moeilijke momenten vind ik ook mooi en leerzaam. En die probeer ik ook echt te omarmen. Iedere keer, dus als we een keer verliezen bijvoorbeeld, dan probeer ik echt mijn schouders eronder te zetten. En echt van, oké, maar hoe kan ik nou in eerste instantie zelf beter worden? Hoe kan ik dit nou
voortaan beter doen. En dat vind ik heel belangrijk, dat je die mindset hebt. En dat is wel juist ook als je wint. Wanneer hebben we dan gewonnen? En dan zou je... Het is menselijk om te kunnen denken van... we hebben gewonnen, dus die wedstrijd vergeten... en we gaan door naar de volgende. Nee, juist ook als je wint, maar ook zeker als je verliest... gewoon schouders eronder en gewoon kritisch blijven kijken. En ook de moeilijke momenten blijven omarmen. Want juist die momenten, die leren het meest. Dan zou je ook zomaar de nieuwe Arsène Wenger van Heerenveen kunnen worden. Nou, ik heb nog contract voor 1,5 jaar. Dus, Zo heel Ja, maar is het wel een ambitie voor jou om ooit nog wel in Engeland, zeg maar, als je nu ook kijkt naar Ruud van Nistelrooy, hè? Die is dan interim geweest bij Manchester United. Dat was een beetje zijn club. Hij is een legende van de club. Heb jij nog zoiets dat je misschien ooit in Engeland, misschien wel bij Arsenal, aan de slag zou willen? Arsenal verwacht ik niet. Ik denk dat die deur wel dicht is. Vanwege je overstap naar United? Ja, dat is mijn inschatting. Je weet het nooit in het voetbal, maar dat is mijn inschatting. Omdat- Misschien kan Arsène nog een goed woordje voor je doen. Wordt dat niet meer gepikt daar dan? Dat is dat... Nou, het ligt nog wel gevoelig. Ja. Volgens mij bij hun, bij mij niet hoor. Nee. Maar bij de Arsenal-fans ligt dat gevoelig. En, Als jij moet kiezen tussen Arsenal en United, wat kies jij daarvoor? nou ja, jullie kijk, hebben ik heb dat wel één ding geleerd, is dat zo ver vooruit plannen helemaal geen zin heeft. En dat wil ik ook niet. Ik leef vooral in het hier en nu. Ik vind het ontzettend leuk. Ik ben ontzettend trots. Bevalt hij goed Coach te in zijn van de Friesland? Heerenveen. Ik voel me heel welkom binnen de club, bij de fans, bij de mensen. Dat vind ik ook belangrijk, dat je je welkom voelt. En, Er is ook veel te doen s'avonds als je door Heerenveen loopt. ja, dat is wel. Nee, het zijn wel lange dagen op de club. lange dagen. Op de club. Ja. En dat vind ik ook hartstikke leuk. Ik kom hier om te werken. Ik kom hier om zo goed als mogelijk werk af te leveren. En ik leef in het hier en nu. En wat er op mijn pad komt, dat komt er. En wat er niet op mijn pad komt, en ja, dat komt er niet. En ik ben vooral trots dat ik nu hier coach ben. En hier wil ik echt het absoluut maximale uithalen. En misschien ooit nog in de Premier League. Maar dat, Wie weet. Wie weet. Wie weet. Maar dat is... Bondscoach eventueel? weet ik niet. Ik heb die vraag al eerder gekregen. En ik sta het liefst iedere dag op het veld. Ja, bondscoach hebben natuurlijk maar een paar trainingen. En dan is het Ja. vaak ook nog een kwestie van pap en nat houden in plaats van echt inhoudelijk Ja, trainen. en Want je dat krijgt de is- spelers allemaal verschillend terug. Ja, eens. En volgens mij is dat wel een beetje soortgelijk qua programma en schema als die je hebt als jeugdtrainer. Je moet heel veel rekening houden met fysieke gesteldheid. Je kunt in zo'n periode van 10 dagen dat je samen bent, 2 keer echt serieus trainen. Nou, ik vind trainingen geven vind ik heel belangrijk. Trainen überhaupt vind ik heel belangrijk. Je traint zoals je speelt zoals je traint eigenlijk. En ja, als bondscoach heeft ook zeker voordelen. Maar is het best wel veel eromheen geregeld en minder op de kern zeg maar, van de spelers beter maken. En samenwerken aan de speelwijze en Dat is ook samenwerken. een beetje een kwestie van leeftijd, denk ik hoor. Zou zomaar Je moet kunnen. eerst hè? wat Dus ouder ik sluit schrijven, het dat je denkt zeker van, nou, niet uit. Dan Ik heb sluit ik die het lange dagen zeker op die niet uit. clubs al gehad en gedoe. Nou, dan kan ik ook eens wat anders. Ik denk dat je Ja. daar echt wel 20 jaar voor verder moet zijn. voordat Kees van Wonderen kreeg steeds de vraag van... zou je niet eens een keer nog trainer willen worden van Feyenoord? Heb jij die vraag ook al heel vaak gekregen? Nou, recent eigenlijk niet. Nou, dan stel ik hem nu. Oké. Hey, Robin, zou je als trainer willen worden van Feyenoord? Nou, wie weet. Je weet niet hoe het loopt, maar dan ga ik toch een heel saai antwoord geven. Is dat ik trainer ben bij Heerenveen en daar heel trots op ben. En Maar dat dan ik gaan we wel mee hier- akkoord, maar vanuit je hart, weet je wel. Je hebt een club, dat zit in je hart. En Feyenoord zit ook in mijn hart. ja, Ja, ik ben maar daar en Heerenveen zit ook in je hart. opgegroeid. Ik heb een ontzettend leuke tijd hier in Nee, dat Heerenveen. ook wel, maar- Columbus Zwaard zit ook in je hart. Ja. Ja, het zit Ja, allemaal in je nee, hart. maar- Visjes vangen. Ja, het is logisch dat Feyenoord een speciaal plekje heeft in mijn hart. Ik heb daar het grootste gedeelte van mijn spelerscarrière en ook trainerscarrière nog daarbij een aantal jaren doorgebracht. Ik heb daar de kans gekregen om mijn eerste jaren door te brengen als trainer. Dus natuurlijk heb ik daar een goed gevoel bij Feyenoord. Jongens, we gaan naar de overdenkingen. Oké. En de overdenking is, je moet kiezen en we komen er niet op terug. Andor, Het zit er al bijna op. het zit er alweer bijna op. Echt? Ja, Maar het we gaat kunnen snel. niet, maar- Het gaat Ah, snel. dat lijkt me nog Vliegt even. voorbij als je het naar je zin hebt. Zo is het. Zelfs naast Roelof. We gaan naar Andor. Afolabi of Remco Balk. Ja, Remco Balk natuurlijk. Remco Topspits. Balk. Geert van Thun. Sint Maarten of Sinterklaas? Sinterklaas. Sinterklaas. Roelof. Trenska of Jahan Baks? Tensko. Trensko. En de laatste is voor Robin. Bert Maalderink of Roelof de Vries? Roelof de Goed zo, jongens. Nijwieken. Nijwieken. Dan zit hier Sander van der Heijden. Sander van der Heijden, ken je die? Sander van der Heijden?
Zat ooit in de Oranje Jeugd. Was een echte nummer 10. Mark van Bommel moest altijd het vuile werk doen voor Sander van der Heijden. Ja, en terecht. En terecht. En terecht. Dat het terecht is. Goed zo, jongens. Na je weekend dus Sander van der Heijden in de Sportcast. Dankjewel, Robin, dat je hier was. Het is echt al klaar. Het is echt klaar. Het is echt klaar. Ja, dan gaan we door. Het is een uur voorbij. We kunnen nu in het knipje zetten. De uitzending is klaar. Dan gaan we op YouTube nog gewoon een uur Oh, door. we gaan een uur, anderhalf uur. Ja, Heb je er precies. zin in? Nog een uur met Ali de Boer praten? Gezellig. Je komt nog wel weer eens, toch? Ja, lijkt me leuk. Ja, toch? Bij deze vastgelegd, jongens. Ik zou zeggen, graag ons na je weekend. Ondandag.